Het is een liefhebber. Jan-Jaap van der Wal, leuk dat je er best trouwens. Welkom. Leuk om hier te zijn. Wat een ongelooflijk georganiseerde chaos is dit. Ja, dit is een lekkere rommel, hè? Ja, dit is echt fantastisch. Ja. Als ik bands uitnodig, dan waarschuw ik ze van tevoren ook altijd van... Het komt altijd goed, Ja. maar in de voorbereiding moet je vooral niet te veel om je heen kijken. Want het is één dikke chaos en zo is het programma. In die zin heeft het ook wel mee te maken met wat ik nu doe. Gewoon, ja, dit is wat muziek is natuurlijk. Dus gewoon bam en gaan en dan spelen. Ja. En dat is uiteindelijk met wat ik doe. Stand-up comedy is dat natuurlijk ook. Dus daarom sta ik nu ook in die clubs. Horen we een protte improviseren, was dorst? Nou, niet zozeer dat je iedere avond iets anders doet, maar wel dat je improviseert in ritme en in hoe je dingen aansnijdt. En, dus op die manier ben je wel iedere avond op een andere manier bezig, ja. En ik kan me voorstellen, maar correct me if I'm wrong, dat theater toch weer wat oors is dan nou ja, een poppodium in Romein, een echte club. Ja, het is, poppodia zijn tot nu toe mijn ervaring ietsje intiemer. En het is semi-seated. Dus dat is half kut, zou ik maar zeggen. En dus Je is regelmatig bij de bar bij Helly of niet? ja, nee, mensen, de bar is open. Nee, maar er is wel een soort intimiteit daarom. En de aantal mensen staan, maar ik sta natuurlijk ook. En mijn ervaring tot nu toe is dat het echt intiemer is. Je doet het echt met z'n allen. Ja, maar loopt nog een oor publiek? Of is het een beetje hetzelfde publiek als het hier komt? Nou, er komt het jonge publiek, maar er komt ook theaterpubliek wat denkt, nou ja, dan moeten we nu maar hier naartoe. Dus Abonnementje? ja, nee, maar ik heb natuurlijk jarenlang gewoon ook dat publiek wel opgebouwd. Maar ja, en heel veel aanloop. Het is allemaal wat frisser, zeg maar, op de een of andere manier. Ja, hoeveel clubs dorst eigenlijk? Volgens mij is het hele land, toch? Hè? Nou ja, de grotere steden, die hebben clubs. Maar in Emmen heb je bijvoorbeeld ook een poppodium, wist ik ook niet. Nee, dat is nee. Nee, de Apollo, kun je nagaan. Dus daar speel ik ook, ja. Ja. Even naar die roots. Straks praten we nog even verder natuurlijk hoe de vaststelling die te verwachten is onder oren in Poppodium Romein. Uitverkocht trouwens. Dat is fantastisch, lieke maar dat. Want daar dorst het toch voor. Ja, tuurlijk. Het is altijd leuk om dat eronder te hebben staan, ja. Net als mij hier, sectie Sontje, best onderwijs, gewoon naar Amsterdam verhuizen. Ja, 97 heb ik Leeuwarden verlaten. En ik heb het achtergelaten hoe het toen was. En ik reed hier vandaag weer naartoe en ik zag dat er wel wat gebouwen bij zijn gekomen. Maar de sfeer is nog steeds hetzelfde. Wie is een echte liefhebber? Of? Ja, geboren getogen stads. Ja. En praten straks een beetje liefhebber, zo net. Doen we nemen normaal je. Ja. Ja. Het werd dan nooit wat, nou? Precies, ja. Ja, en ik moest het even testen. Ja, nee. Als ik van die importjongens, die kennen dat net. Nee, maar ik ken het wel een beetje, maar gewoon, ja, dat is eigenlijk de enige zin ook. Maar dit is ook de enige zin die je in Leeuwarden echt nodig hebt. Ja. Doen we nemen normaal je. Ja. En gelukkig gaat het goed met Cambuur. Dat wie in die tijd net zo. Nee, in die tijd hebben we wel Heerenveen doen verslagen. Ja, dat is hier. Voor de beker, maar zoals ze het nu doen, dat is echt niet normaal ook. Nee. Ja, maar dat is een woordman, die trainer is. Ja, dat scheelt wel. Een echte woordpiek, ja. Uit de woorden? Ja. Oh, dat is niet goed hoor. Nee? Nee. Nee, maar Weet je wat mijn bijnaam is? echt, ben je ook uit... Willem Woordpiek. Serieus? Ja, maar luister, ik heb gevoetbald bij Zwaluwe. En als wij in de woorden moesten spelen... De Westrein, Harkema. Ja, nou, dan was ik of geblesseerd... of er waren scheidsrechtelijke dwalingen. Dat was niet goed. Welk bouwjaar bist u? Ik ben van het bouwjaar 79. Nou, als ik gewoon, ik ben 68, jongen. Oh, heel goed. Nou ja, ik hou me rustig. Ik kom straks weer bij Jan van der Wal. Wat zegt u thuis graag op? Zo, nou, dat is heel verschillend. Ja. Heel verschillend. Ik voor de show toch wel hip-hop. Om een beetje in de sfeer te komen. Ja, helpt dat? Een beetje oppompen? Ja, een beetje oppeppen, ja. En een beetje toch een soort agressiviteit erin. En, maar ik vind van alles mooi eigenlijk. Dus in die zin heb ik een vrij brede muzieksmaak. Is het een man die naar concerten gaat? Of is het toch vooral cd-werk? Nou, concerten, betekent ook vaak veel mensen. Ook in een zeer kleine ruimte. Is dat een hekel, hoor? Ja, ik ben hekel aan. Daar ga ik ook op het podium staan. Ja, is de roemte. Ook een beetje de ruimte. Ja. Nee, maar niet zo heel veel. Dus ik luister vooral, ja. Ik heb het in die cv intussen een beetje te lezen, maar er zit zoveel in van documentaires tot RTL Late Night de laatste tijd weer, de Comedy Train, cabaret, clubtours. Hast de carrière die ooit droomt hast, no? Nee, mijn carrière is het beste te vergelijken met jouw programma. Dat is één grote chaos. Ik hoor de hoor, Ja, hè? Nee, maar serieus, ik doe van alles. Maar dat vind ik ook eigenlijk het leukste. Gewoon, ik heb inderdaad een documentaire gemaakt vorig jaar. En ik doe af en toe bij RTL Late Night dingen. Maar ja, het is... Ik vind, je hebt een vak. En dat doe je op verschillende manieren, zeg maar.
En wat dat betreft, ja, die breedheid, dat maakt wel dat ik gelukkig word, ja. Reden 3 is wel dus die, de actualiteit en ik maatschappelijk, in ieder geval een kritische blik daarop op hast. Die vaststelling in die clubtour, is nog een Romeins eerst. Oppompen, hip-hop, best dan echt lulk als het podium op geest? Of wat voor emoties zit daarachter die een verhaal eigenlijk? Nou, ja, het is moeilijk. Is het oprechte boosheid? Nee, sommige dingen wel. Het gaat heel erg over angst, gaat het nu. En dat is natuurlijk in deze tijd best een actueel onderwerp. En het gaat uiteindelijk, het is een pleidooi voor mens zijn. Dus de dystopie is het tegenovergestelde van de utopie. En er zijn ook meer machines die gebruik maken van het internet dan mensen die gebruik maken van het internet. En ik heb eigenlijk een soort pleidooi gemaakt voor mens zijn. En dat betekent dat je gewoon je intuïtie mag gebruiken, dat je fouten mag maken, dat je herinneringen en gevoelens mag hebben. Dus het is ergens ook een hele zachte voorstelling. Kritisch, wel eindelijk eens met cynisme. Maar is dat je vechten of niet? Nee, helemaal niet. Kijk, de intentie voor mij is nog steeds om mensen een leuke avond te bezorgen. Ja. En natuurlijk vind ik een cynische grap ook steeds best wel lekker. Ja, maar dat is wat hoort dan cynisch wezen, hè? Nee, precies. Maar dat ben ik nog niet. Maar daarvoor doe ik ook te veel verschillende dingen. Lekker rommelig bloeien. Ja, maar kijk, voor mij is de Harmonie heb ik al heel vaak gestaan. En vind ik ook een ongelooflijk leuk theater. Maar letterlijk Romein, ja, daar heb ik nog nooit gestaan. Dus het is voor mij ook weer helemaal nieuw. Dus dan kun je ook helemaal niet cynisch zijn. Nou, en krijg op dit, dicht. Echt waar? Ja, dat komt naar je popzaal. Oké, maar dat vind ik ook wel terecht. Ik vind overal waar ik gespeeld heb, vind ik dat je daarna iets anders moet maken. Ja, toch? Weet ik net wat wij op vrijdagmiddag naar je weekend doen. Dit weer de laatste nog weer live, joh. Ja, ik heb nog even. Ik kom straks bij je terug. Jan-Jaap van der Wal. Wat is toch wel leuk. Nee, weekend dat er dus Romein Clubtour. Deze tour, hoe lang loopt die al? Want ik zag ook data in mei vorig jaar. Met andere woorden, is het een redelijk lang lopende tour. Nou, het voordeel van die clubs is dat ze heel vroeg boeken. Ja. Dus of tenminste, je kunt gewoon periodes kiezen. En ik heb het in mei een paar keer gedaan om het uit te proberen. Ja. Waaronder Paradiso ook. En toen dacht ik vind dit zo leuk, laat ik het in januari weer gaan doen. Dus hij loopt nu tot 14 februari. Ja. Je zei al even, ik ga er staan. Het is niet helemaal improvisatie, maar er gebeurt de laatste tijd, ja, laten we eerlijk zijn, zo verschrikkelijk veel. Verwerk je dat nou bijvoorbeeld gelijk ook in de show? Vanavond sta je in Haarlem. Pik je dan bijvoorbeeld mee het laatste nieuws uit België gisteren weer invallen en dat soort dingen? Nou, Parijs is nog wat verser, zou ik maar zeggen. En ja, daar gaat het nu wel over de angst, ja. Ja. Grappen? Gewoon, moet je daar lang over nadenken? Komen die vanzelf dan? Nee, als het goed is voel je gewoon heel goed aan in de zaal of het kan of niet. Ja. En, echt aftasten dus? Ja, het is echt aftasten, maar je kunt wel heel ver gaan hoor, heb ik al gemerkt. Dus er zitten zeker grappen over terroristen in, ja. Ja, nee, ik je net vregen om hier te doen. Die mag wel lekker van Romein horen. Je bent al een tijdje bezig. Kist merken dat de laatste jaren dat het roemer wordt. Dat is het grap een meidje kist. Verhoor het dat mee horen? Verhoor het publiek? Het publiek wordt wel ietsje conservatiever, heb ik gemerkt. Wel? Ja. Ze vinden vaker dingen grof en zo. Okay. Maar kijk, het is toch ik vergelijk het altijd een beetje met een autootje parkeren. Dat is toch wat mijn vak is. En ik ben daar inmiddels zo goed in geworden dat ik kan best ver gaan, zeg maar. Dus ik rij hem in één keer achteruit en ik zet hem erin, zeg maar. Dus ik kan wel wat harder grappen me permitteren. Dus in die zin is het ook een kwestie van ervaring en echt intentie. Ik bedoel, het is niet mijn bedoeling om heel erg te kwetsen. Het gaat gewoon om het wel bespreekbaar te maken. En ja, dan moet je nu die terroristen en zo moet je gewoon meenemen. Hij is er ooit meemaken in je carrière dat je via de achteruitgang denkst van nou wegwezen met de auto en gauw naar huis? Nee. Er is wel ooit een heel christelijk gezin opgestaan en weggelopen. Maar dat was helemaal aan het begin van mijn carrière. Okay. Ja. Dus sindsdien heb ik het publiek uitgeselecteerd. Geen pek en veren. Nee, precies. Goed. Straks praten we verder. Jan-Jaap van der Wal dus. Ja, die vaststelling zit dus jong al eigenlijk voor een groot pad kleer. Of zit nog te broeden hier op zo'n bank nog? Nou, er komt genoeg langs om een grap over te maken hoor. Ja, in principe staat hij voor 80% vast voor vanavond, ja. Best wel in je grap, denk je, die kunt spelen in jong of niet? Nou, ik wil... Er zit natuurlijk wel iets in die dreiging. En ik had vorige week de grap, als er mensen zijn met een Kalashnikov die mij neer willen schieten, doe dan niet eerst met zo'n laserstraal, want dat leidt enorm af. En dus ik denk dat ik daar nog een beetje ook door ga borduren, denk ik. Ja.
Wat moet dit hier verder voor die brengen? Ik ga na deze tour ga ik weer wat meer televisie doen. En ik ga in het najaar weer wat meer in België doen. Ja. Dat is net voor het eerst dus. Nee, dat heb ik afgelopen november ook gedaan. Dat is heel goed gevallen. En ik ga het najaar meer echt een paar, 2 maanden in België spelen. En door de komt die helft van die Amerikaanse stand-up comedians, helft naar Nederland uit. Doet dat nog steeds? Dat doe ik niet meer, maar dat wordt wel gedaan bij Comedy Train. En dat is heel inspirerend. Ook soms niet hoor, want er zijn ook een heleboel slechte daar. Maar soms zijn er een paar hele leuke. En dat is wel echt mooi om die hier in Nederland te hebben. Ja. Kom eens waarom? Ik kom zeker nog een keertje terug. Hij is nog familie in jou, Jere? Mien Beppe. Beppe bent nog in Leeuwarden. Die woont hier nog. En dus die zie ik zo heel af en toe nog eens. En voor de rest, maar het is nog steeds wel, ja, het zijn nog steeds wel mijn roots. Dus ik reis zo meteen de toeristische route terug naar Amsterdam. Ik vond het te gek om daar eens te gast te gaan. Nou, best altijd welkom. En heel soort succes met alles wat dwang is. Ook in België trouwens. Dankjewel en veel succes hier. En maak er wat moois van. En net inhoren, hè? Nee. Ik ga Never. ervoor. Ik ga ervoor. Kijk, er is mijn woordpik. Heel goed. Dat wil ik niet. Ja, van der Wal. Hartstikke mooi. Goed. Ja, hij mij een applaus.